ja, je ziet gewoon dat het swingt zoals beachsoccer hoort te swingen. Geen 11, maar 5 spelers en geen gras, maar zand. We hebben het natuurlijk over beachsoccer. De sport die dit jaar al 20 jaar gespeeld wordt in Terneuzen. Eigenlijk gestart met een amateurtoernooitje te spelen. En het is eigenlijk een beetje uit de hand gelopen hobby geworden. En of Veli destijds ook al iets had met beachsoccer? Helemaal niks. Het vriendenteam van Veli won het amateurtoernooi op het Stadhuisplein in Terneuzen en ging door naar de landelijke finale. Daar werden ze zonder echte ervaring de beste amateurploeg van Nederland. Vanaf dat moment kwamen de successen snel, want het team mocht meteen doorstromen in de eerste divisie. En jawel, ook daar werden ze meteen kampioen. In 2008 hebben we onze intrede gedaan in de eredivisie, waar we een prima seizoen hebben gedraaid. En in 2009 waren we echt de beste van Nederland. Toen zijn we landskampioen geworden in de eredivisie. Dus in 4 jaar tijd, 2006, naar de beste club van Nederland. En dat is in die 20 jaar nog steeds het absolute hoogtepunt geweest voor de oprichter. We hebben reizen gehad naar Amerika, we hebben meerdere toernooien gespeeld op het allerhoogste niveau. We hebben in Europees verband echt hele leuke wedstrijden gespeeld. Maar dat was, het eerste succes was wel het mooiste, denk ik. Een ander hoogtepunt voor de club kwam er in 2017. Ze kregen een eigen veld en de vrouwenploeg werd opgericht. Allemaal onder leiding van trainer Jan Willem. En dat bleek een succesvolle zet. Het mooie is dat wij in ons tweede jaar al kampioen zijn geworden van Nederland. Dus het is echt als een raket gegaan. Je merkt dat de club aan het groeien is, niveau aan het groeien is. En je merkt gewoon, zeker op internationaal niveau, dat je gewoon als BSZ Ladies gewoon mee kan. Als je al zo ver komt in al deze jaren, dan kun je natuurlijk niets anders zijn dan trots, maar ook gewoon superleuk dat je nog steeds groter en beter kan worden en jezelf verder kan ontwikkelen als club zijnde. Wat de toekomst precies gaat brengen, weet niemand. Maar doelen stellen mag altijd natuurlijk. Ik hoop dat we heel veel jeugd kunnen enthousiasmeren. Dat we misschien straks met een tweede elftal zelfs in de eredivisie kunnen gaan deelnemen. Want de jongens die wat jonger zijn, daar is weinig voor qua toernooien. Nog meer successen. We hopen gewoon om zo lang mogelijk in die wereldtop, waar we nu ook staan, derde van de wereldranglijst, en daar zo lang mogelijk te blijven. Want de komen is makkelijk, tenminste klinkt makkelijk, maar de blijven is het moeilijkst.